En toen zogen we ook. En wat is er nou leuker dan als het gesneeuwd heeft om de kindjes in de sneeuw te zien spelen. Ja, mooi hè? Ja, ik zal me even voorstellen. Hi, Hoi. Bas van der Zwaan. L1. Weet je wat ook het mooiste is? Nou, vertel. Worstenbroodjes eten in de sneeuw. Ik zoek ze stom. Ja, gaan we eens gauw kijken. Ja, maar volgens mij ging er net in en tussenuit met het bord met de worstenbroodjes. Oké. We kregen ook al worstenbroodjes aangeboden net. Hè, broers? Kregen we worstenbroodjes, hè? Jongens, waar zien de worstenbroodjes? Ja, op. Allemaal in de boek. En wie had die gemaakt? Maak steek al de worstenbroodjes klaar. Oh. Had mama dat gedaan? Zien dat buren of wat? Ja. Die wonen bij deze 2 uur, zeg. Oké, en waar woont jij? Ik woon 2 straten verder, maar we gaan naar opa en oma. Aan mijn opa en oma. Ja, dan gaan we gezellig broodjes eten. Worstenbroodjes of broodjes? Maar broers, wat kregen we bij opa en oma? Broodjes. Broodjes. Oh, nou zie ik ook van, want volgens mij logen hier in Den Hoek logen die perfecte sneeuwballen, of niet? En zien die door mij gemaakt? Kom maar eens voor. Moest eens kijken, Rudy, als ze een stukje dik aan oploopt, dan zien ze de perfecte sneeuwballen Kom maar liggen. eens voor, wie zullen we maken? Ja, moeten we net iets meer... Kijk, wees hier als vroeger Bert is het, hè? Patrick. Ja. Patrick, sorry. Ja, maar niet goed. Kijk, wij zien het nog gewend vroeger van dat we koude hand kregen tijdens het rollen van de sneeuwballen, maar dat is niet meer. Oh. En broers maakt ze weer kapot. Ja. Ik wist niet dat het bestond. Maar je had ook zo'n ding dus. Nee. Oh, dat is van hey. Dat lag hier, ja. Ja. Hoi. Hallo. Ja, ze waren op dingen wachten. Ziet gij de mevrouw van de worstenbroodjes? Nee, dat is een buurvrouw. Kan ik dat iets maken? Zo Dus geen wat broodjes zitten bij opa en oma. Ja, dat doen we bijna eerder een zaterdag. Dat is wel honger, broers. Ja, broers weer sneeuwballen maken. We moesten een beetje klein. Ja, misschien krijgen we nog wel een worstenbroodje. Hallo. Ziet gij de mevrouw van de worstenbroodjes? Ja. Wij hadden je net gehuurd van hier staat een schaal met worstenbroodjes, maar we zien net te laat. Ja, je ziet net te laat. Godverdikke. En Zien te ze laat op? voor de warme chocomel en de koekjes en die komen van de uur af. We zien overal te laat voor. Overal te laat. En die toetje nog. Een toetje, je hebt die chocomel nog aan de mond zetten. Wat een ellende. Maar dat was wel gezellig, hè? Een beetje nostalgie Een beetje was traditie dat. was dat, hè? Ja, dus de perfecte sneeuwbal. We Ja, weten nog ja, wat het we geheim hebben- is van de perfecte sneeuwbal. Ja. Dan moest ze gewoon een sneeuwballentang, of wie noemen ze zo'n ding? Hebben ze nog een naam voor? Ik denk het. Ja, een sneeuwballentak, maar denk ik het. weet niet wat het Ik weet het was. niet. Dus de meneer met het chocomel-snorretje, dat Ja. is Trunne van O. Dat is er van mij. Ja, en waar huurt stik bij? Ja, bij de buurvrouw. Ja. Oh, die volgens mij ook, of nee? Heel dag bij mij. Ja, ik zie wel de enige overeenkomst met, ja. Mag ik even hoe koud dan? Ja. Ja, dat kan, omdat ze helemaal nat zijn. Ja, dat is de ellende van sneeuw, hè. Ja. De Chris wel kale hand Maar wel ervan. gezellig. Maar even goed leuk, Ja. hè? We koesten niet wachten om naar buiten te gaan. Ja, want gisteren wordt er nog niks. Nee, klopt. En wanneer is het begonnen met sneeuwen? Gisteravond? Of loog je toen al in bed? Ik denk We hebben wel. het gisteren nog niet gezien, hè? Ik weet niet. Nee. Waar is Gies? Ja. Gies heeft een cameravrees. Gies wel. Ik ga hem wel even. Is Maar dat... ik eigenlijk ook een beetje. Wij allemaal wel, denk ik. Ja, maar wij zien het maar, hoor. Ja, dat weet ik. Oh. Nee, want weet ook ervan, we zien eindelijk weer eens een keer een Zwolle. En dan is het wel leuk als we nog eens een verhulken mee kunnen pakken van wie is het op dit moment in Zwolle. Hoe is het in Zwolle? Prima. Ja? Ja. Fijn hoor. Ja, denk ik ook al, ja. Dus je ziet ook van, oh, die meneer valt niet op in de sneeuw.
Die had een camouflagejas aan. Ja, dat moeten we maar eens even altijd maar eens aanspreken. aan, ja. Ja, dat werd net hoe die zwolletjes. Waarom moeten we die meneer aanspreken? Dan is wat ouder en dan werd beter hoe die zwolletjes, denk ik. Allemaal weer die jong mensen, dat is wel weten. Ja, je wilt er tussenuit. Ja, eigenlijk wel. Maar waarom is het, wees er echt van Zwolgen van nog? Allebei. Ja. En wat is er zo leuk aan Zwolgen? Alles? Ja. Wat is alles? Ik weet niet. Ja, wat vind je leuk aan Zwolgen? De school of de gezelligheid, de carnaval, de kermis? Zo'n dingen, Korfballen. denk ik, hè? Oh, korfballen kennen ze goed in Zwolgen, volgens mij, hè? Ja. Ja. Voor Dus- mij gaat ze gekorfbald, hè? Binnen of boete? Binnen. Oh, binnen. En wanneer gaat je dan weer naar boete toe met korfballen? Begin april, eind maart, begin april. En is dat niet voort hier op dat nee? Ja, weet MFA. MFA, ja. Ja, En dat is samen met Tienderooi. Tienderen? Ja? Tienderooi, ja. En hoe functioneert dat? Functioneert dat goed? Prima. Prima, ja, vind ik wel. En de school gaat daar ook samen. Dus En waar gaan ze dan naar school straks? dat kan bij het MFA. Kunnen we Oh, in een dus ook- schoolgebouw. Op ik datzelfde MFA? Ja. Gaan ze ook nog in een schoolgebouw neerzetten? Ja. Huh? Ja. Maar dat is wel een dingetje, hè? Als het goed gaat tussen twee dorpen. Ja, maar dat voetballen gaat ook goed. Dus, en het korfballen, dus daar Ja. ben ik niet zo bang voor. Maar Nee. heeft het altijd goed gegaan tussen Zwolgen en Tienderen? Onze generatie Onze wel. denk ik. generatie wel, maar vroeger was dat wel een ding volgens En mij. ja, volgens mij wel. Onze elders, die denken dat misschien Ja. bij mij anders. Of ons opa en oma misschien. Ja, volgens mij Ik was denk dat meer toen opa en wel oma. een ding. En in onze tijd weer er nog wel eens met een grap. Ja, nou is het meer als grapje. omgegaan, ja. Nou ja, Maar- dan merk je het ook wel eens dat soort oud zeer hele belangrijke dingen, zoals bijvoorbeeld het samengaan van sportverenigingen of wat dan ook, Ja, maar dat staat er te niet lang in in de de week weg. blijft stonden. Nee, nou, Nee, ja, niet- vind ik helemaal niet. Die Maar- ervaring heb ik ook nee. niet. Nee. Want om heel absoluut eerlijk te zijn, ik ben er wel eens geweest. Op dat nee, ja, het is niet meer zo nee, het is er al een aantal jaren. Ja, ja. Maar ik ben er eigenlijk wel een beetje jaloers op, want het is wel een schitterende Dat hebben we al accommodatie vaker geworden. tegen hè. elkaar gezet. Ja. Dat we hebben Ja. problemen gezien met zo'n sportbaan. Ja. Ja. En dat hebben de Ja. mensen uit de dorpen hebben dat ook zelf een beetje vorm kunnen geven. Is er inspraak Ja, dan zal geweest? de dorpsraad zich wel Dat met denk ik, bemoeid maar dat hebben, weet ik denk ik. verder Weet ook ik ook niet. niet. Nee. Oh, de dorpsraad, die doen goede dingen. Absoluut. Ja, vind ik wel. Ja? Ja. Ja. Zoals? Want een kermis, Ja, dat valt ook werd- niet mee tegenwoordig. hè? Nee, Maar de maar kermis- dat regelen die ook. Dat is echt wel meer als dat het de laatste jaren Ja, geweest het is. is heel leuk. Op dinsdag wordt zijn dorpsbarbecue. En daar zie je ook echt mensen van 80 tot... Ja, de jeugd tot 80, 90, die komen gewoon ja, allemaal. dat is echt heel mooi. Dat is wel leuk, want we zien nog niet zo lang geleden, was ik ook bij je, Rudy. In Kasterooy, hè? De dorpsbarbecue. Er zat zelfs pastoor, zo er met een hanenbats in de hand. En een fijn een marinadesnurkje. Zo in door als middelpunt van, ja, eigenlijk zo wie het vroeger ook was. Hè? Ja. Het middelpunt van de parochie. Inmiddels is dat allemaal wat anders geworden. Maar het had een enorm leuke vibe, een enorm Ja, ja. leuke sfeer. Ja, dat is En dat hier vind ook. ik hier nou ook. En dat wilde ik wel. Want de nou ook dinsdag geluk- was eigenlijk niks meer. En Nee. dat is nou, vind ik dat bijna een van de leukste Heel leuk, dagen weer. ja. En dat je ook met de kinderen en alles Ja. samen kunt gaan. En ja, ik vind dat altijd heel gezellig. Dus mensen, als er mensen van dorpsrode of wat dan ook, als de kermis niet meer zo goed loopt, probeer dan op een van de slappe dagen van de kermis een dorpsbarbecue Ja. te gaan Ja, halen. hier werkt het in ieder geval. Ja. Hier werkt het. Nou zitten wij ook wel gunstig qua jaargetijden, hè? Als in september. Maar in als september is hier kermis. Ja, Ja. maar druk Eind geluk september. met het weer. Maar als je natuurlijk een kermis zet en die wanneer beginnen de kermis, hè? Ja, het begint niet mei, denk ik. Ja, dat Ja. komt altijd In wel. mei En wij willen zien we- de in mei een willen van we de wel laatste. stoken, hè? Nee, dat Ja. komt goed, ja. Ja. Oké. Hey, Dick is nog echt wel een kermisliefhebber. Ja? Wat stiert er in Zwolgen allemaal op de kermis? Botsauto's, ballen gooien, snoepkraam, Eentjes vissen? Draaimolen. Nee? draaimolen Nee, eentje. en schieten.
En wie haalt Ziedegee? 8. 8. Dan zit ze dan al, vindt ze de botsauto's dan al leuk? Ja? En gisteren ook alleen in of... Ik ben nog een keer met een vriendin geweest. En dan Waldegordelum, hè? Zijn er geen. Zitten in de Zwolle in de boetsauto's geen gordels voor de kindjes? Oh? Zitten er airbags in of zo? Wat is een airbag? Denk je nou? Maar dan helpt mama dan een oogje in het zeil als dochter in de botsauto Ja, schiet? natuurlijk. Ja? En dan helpt mama haar hart vast? Zo van als het allemaal maar goed nee, gaat. met haar vertrouw ik dat eigenlijk wel. Dat gaat wel al. Ja? Ja, Dus voor haar 8 jaar is het een zelfstandige tante al? best wel. Ja? Ja, En den andere? dat niet. Dat moeten we wel in de gaten En wie houden. oud is die? 6? 4. 4? De kleinste, nee, de van 6 was 6 is Thijs. 7. 7 en 9. Ja. 7 en 9. Ja. En 8 en 4. En jonge meisje en bij jou is het? 2 jongens. 2 jongens. Ja. Maar dat gaat goed, onderling met de Ja, kindjes? heel goed. Ja, leuk. Ja, we zien buren en vriendinnen. Ja, wat wil er nog meer? Hè? En allebei meisjes van Zwolle. Ja, Allebei. Vroeger op, De samen al jongens op school allebei van gezeten ook. Zwolle. samen op school, wel in een andere klas. Ja. Ja. En had je toen op de legerschool ook al contact? Of? Nee. Nee, want dat, Nee, hè, als eigenlijk andere Je klassen... kent Dat, elkaar, maar geen... Maar verder nee. Nee. en wanneer is dat pas echt vriendschap geworden? Ja. Ja. Ik denk, weet ik niet. Je merkt gewoon als je ouder wordt dat het sterker wordt. Dat het anders Ja. wordt. Hè? Dat Ja. het, ja. Het Je hebt wordt wat meer met. volwassener. Ja, echt. Ja. Je hebt wat meer metgemaakt. Wat En diepgaander, ja. ja, het is toch allemaal anders Ja. dan dat je 20 ziet of 15, 20 ziet. Dat is niet te vergelijken, vind ik. Maar ja. Nee, Nou, absoluut. dan weten we toch weer even iets meer over Zwolle en over de kermis. Botsauto's. Leuke jassen aan trouwens. Zelf goed gezocht? Nee? Weet u het, Nou. mama? Toch wel samen, doe ik. Nee. Oh, nee. Nee. Mening over verdeeld. Oh, goed, wel samen shoppen al? We voelen op internet, hè. Maar we gaan ook wel samen shoppen, hè. Ja. Het is wel gezellig met een meisje, hè.